Even wegzetten. Het is gisteren. Nog laat geworden. Dag 13. We hebben met z'n allen gegeten. Van de wonenschotel. Met z'n allen zaten we aan de kapiteinstafel. Fijn, gezond te eten. Tot op zekere hoogte gezond. En tot een bepaald moment werd er namelijk behoorlijk geknald. Op oudejaarsavond. Door diezelfde bonenschotel. Hendrik had het namelijk nog wat even extra peperig gemaakt. En er begon zich al tijdens de maaltijd een lucht op te trekken in die kapiteinshut. Dat het niet leuk meer was. Toen de eerste scheten kwamen, werd er nog wel even gelachen. Maar toen niemand meer van tafel mocht voor mij, en na eer iedereen was uitgegeten, werd de atmosfeer steeds benauwder. En na Constans laatste hap stoof iedereen dan ook meteen naar bovendek. Want beneden een luik openzetten, dat bleek niet afdoende. Ik ruik het nog, die lucht van die dat bedoel ik. Met opgebolde zeilen van de wind. Van de wind. bereikten wij Pulau Tenabla tegen de ochtend. Een eiland voor de kust van Sumatra. Op 98 graden oosterlengte en 0,4 graden zuiderbreedte. We waren er sneller dan verwacht. We hadden ook flink de wind mee. Terwijl wij voor anker gingen, stapten wij over in een roeiboot om op het eiland vers water en fruit in te slaan. Duriam of Nanga, zoals de inboorlingen van de eilanden zeggen. Het lijken een beetje enorme kastanjebolsters. Maar dan zonder die hele lange stekels. Die bolsters zijn hier en daar wel 40 centimeter groot. Een soort kale bassen lijken het wel. En ook zoeken wij dadels en koffiebonen. Want ik zal je vertellen, sinds enkele jaren zijn wij ook bekend met koffiedrinken. Zelf drink ik het graag in de ochtend. We zouden de koffie ook kunnen verhandelen met VOC. Maar als spookschip neemt men ons niet erg serieus. We plukken de bonen wel. En dan ook alleen voor geheel eigen gebruik. Er is toch niemand die dat controleert. Hoewel, ik zorg er wel persoonlijk voor dat de inventaris op het schip klopt. We weten nooit met de storm of windstilte wanneer we precies een volgende haven bereiken. Dus er moet altijd voldoende op voorraad zijn. Ten slotte hoeft ook niet iedereen de geest te geven, weet je wel. Enkele zien Constant en Hendrik
die nog in het land der levenden zijn. Dat is ook wel fijn om daarmee op te trekken. En een normaal gesprek te kunnen voeren en zo. Van enkele geesten klappert alleen de onderkaak nog in de wind. En daar komt dan ook niet veel zinnigs uit. Alleen tocht. En ik hou er toch wel van als er soms nog wel wat zinnigs uit die geesten komt. Maar aan die andere heb je inderdaad gewoon niet veel. Er zijn al genoeg hersenloze, hersendoden waar helemaal niks uitkomt. Of Pier met zijn holle ogen, met zijn holle blik. Hoewel hij als wachter voor op het schip prima voldoet. Geen levend mens durft bij hem in de buurt te komen. Het is een beetje angstaanjagend. Het is hier op het eiland overigens erg heet. We zitten er nog bijna op de evenaar. Tropisch. Het zweet gutst van onze lijven. Dat we de roeiboot soms gewoon moeten hozen, willen wij niet zinken. En Jan ligt af en toe even zijn schedel van zijn romp om onder te dompelen in het water, ter verkoeling. Als Hollanders is het toch erg wennen aan deze temperaturen.